Hey Loes, hoe is die? Ga je vanavond nog mee naar de bios? Er draait een heel goede docu. Nee, ik kan helaas niet. Ik moet eerst de hele dag naar de Unie en daarna naar de Biep om te studeren. Oh, jammer. Maar ga je morgen dan wel mee naar de Soos? Ja, ik weet niet. Mijn stufie is bijna op en ik weet dat jullie altijd het ene na het andere biertje blijven atten. Lol, dat is waar ja. Moet je anders niet even een bijbaantje gaan zoeken dan? Jij hebt hiervoor toch in de horeca gewerkt? Ja, klopt, maar het is niet echt mijn ding. Ik steek liever al mijn tijd in mijn studie, want ik wil later echt heel graag NT2-docent worden. Dat begrijp ik wel. Het is het mooiste beroep ter wereld. Ga je trouwens nog met je vriend samenwonen? Nee, we blijven lekker latten. Ik heb echt geen zin in dat gedoe met een man in mijn huis. Ja, snap ik. Nou, veel succes met studeren en met je tentamen. Ja, dank je. Hallo allemaal, dat is to be. Welkom bij deze video voor luie studenten. Of voor studenten die zich vaak begeven onder luie Nederlanders. En daarmee bedoel ik mensen die vaak woorden afkorten of verkorten of zo snel en vloeiend praten dat ze woorden aan elkaar plakken. Ja, dus voor echte luilakken. Of is dit misschien iets wat alle mensen doen en ook in alle talen gebeurt? Ja, natuurlijk. Kijk, ik spreek in mijn video's vaak langzaam en ik spreek elk woord uit en ik probeer ook bijna geen afkortingen of verkortingen te gebruiken. Maar ook ik, als ik in het echt spreek, dan gebruik ik zoals alle andere Nederlanders afkortingen, verkortingen, plak ik woorden aan elkaar. En wellicht dat als jij dus met Nederlanders spreekt, je niet altijd precies begrijpt wat ze zeggen. En daarom is dit de derde video in mijn soort van serie over afkortingen, verkortingen, gereduceerde vormen. En vandaag gaan we kijken naar verkortingen die eigenlijk zelf ook een soort van woord zijn geworden. En we hebben daarvan voorbeelden gezien in de intro. Namelijk biep, bios, unie, atte, latte en nog een paar andere dingen. En ook belangrijk, waar we naar het eind van deze video naar gaan kijken, is chattaal. Je weet wel, taal die we gebruiken in WhatsAppjes. Bijvoorbeeld, stel dat jij een berichtje stuurt naar jouw Nederlandse vriend of vriendin met: wil je vanavond afspreken? En vervolgens krijg je dit antwoord terug. Ja, wat moet je daarmee? Ik heb het expres niet voorgelezen, omdat je dan hoort aan de uitspraak wat de woorden zijn. Kun jij dit begrijpen? Zo niet, blijf dan kijken. We gaan nu zin voor zin kijken naar de dialoog en de verkorte vormen die zijn gebruikt. En ook naar een aantal zinsdelen die aan elkaar zijn geplakt. Het eerste wat Kim vroeg was: hey, hoe is die? Ga je vanavond mee naar de bios? Er draait een heel interessante docu. Nou, hoestie is hoe is die? Hoe is het? En dan ga je mee naar de bios. Bios staat voor bioscoop. De bioscoop is waar je naartoe gaat om films te kijken of om documentaires te kijken. Dus een docu is een verkorting van documentaire. Loes zegt dan: nee, ik kan helaas niet. Ik moet de hele dag naar de Unie en daarna naar de Biep om te studeren. Nee, ik kan helaas niet. Ik moet de hele dag naar de Unie. Ik moet de hele dag naar de Unie, naar de universiteit en daarna naar de Biep om te studeren. Dus Biep is van bibliotheek. Kim antwoordt: jammer.
Ga je morgen dan mee naar de SOS? Oké, SOS is een typisch studentenwoord, vaak gebruikt door studenten die op een studentenvereniging zitten. SOS staat namelijk voor sociëteit. En de vertaling van sociëteit, wat volgens mij een Latijns woord is. Ik heb nooit Latijn gehad. De vertaling is een besloten gezelligheidsvereniging. En dit is zo typisch, een gezelligheidsvereniging. Dus een vereniging voor gezellige dingen. Ja, en dit is dus vaak het gebouw van een studentenvereniging. De SOS. Loes antwoordt, ik weet niet. Mijn stufie is alweer bijna op. En ik weet dat jullie altijd het ene na het andere biertje atten. Ik weet niet. Ik weet niet. Of eigenlijk, ik weet het niet. Mijn stufie is alweer bijna op. Stufie staat voor studiefinanciering. Dus dat krijg jij als student of tegenwoordig leen je dat bij Duo. Dienst. Dat is ook een goede Duo. Dienst. Uitvoering. Ik ben vergeten waar Duo voor staat. Oké, niet belangrijk. Maar daar leen je geld. Dat heet stufie, studiefinanciering. Nou, dat van haar is bijna op. En ze zegt, ik weet dat jullie altijd heel veel biertjes atten. In mijn laatste video heb ik het ook over atten gehad. Atten is een afkorting van ad fundum. En dat is een Latijnse term. En dit betekent tot de bodem. Nou, wat is dat? Je hebt een drankje en je drinkt het in één keer tot de bodem leeg. Oké. Nou. Ja, nou, netjes. Atten dus. En atten is dus een werkwoord dat een verkorting was voor ad fundum. En het wordt vooral in het studentenleven gebruikt. Nou, dan zegt Kim, lol, dat is waar. Moet je anders niet even een bijbaantje gaan zoeken? Heb jij hiervoor niet in de horeca gewerkt? Nou, lol, in het Engels is het een afkorting van laughing out loud. In het Nederlands betekent lol fun, having fun. Ik heb lol, I'm having fun. Dus soms zeggen nu mensen, of in elk geval ik, gewoon lol, omdat het extra grappig is. Het is extra lollig. It's extra fun. Extra funny, lollig. Oké, dus lol, dat is waar. Dat is waar. Moet je anders niet even een bijbaantje zoeken? Nou, even is van even. En heb jij vroeger niet in de horeca gewerkt? Horeca staat voor hotel, restaurant, café. Dus in het Engels is dat hospitality, de horeca. Loes zegt dan, ja, klopt. Maar het is niet echt mijn ding. Ik stop ook liever al mijn tijd in mijn studie. Ik wil later graag NT2-docent worden. Ja, klopt. Nou, dat is natuurlijk eigenlijk ja, dat klopt. Maar het is niet echt mijn ding. Het is van het is niet echt mijn ding. Sommige Nederlanders die nu kijken krijgen krommende tenen. Ik weet het zeker. Het is niet echt mijn ding. Mijn ding, oké. Mijn ding. Mijn ding. Ik stop liever al mijn tijd in mijn studie. Ik stop liever al mijn tijd of al mijn tijd in mijn studie. Want ik wil later graag NT2-docent worden. De meeste van jullie weten waarschijnlijk wel wat NT2 betekent. Wat betekent het? Nederlands, taal 2. Maar dan Nederlands als tweede taal. En ik ben dus NT2-docent. Kim zegt dan, ja, dat begrijp ik wel. Het is het mooiste beroep ter wereld. Ja, dat begrijp ik wel. Het is
het mooiste beroep ter wereld. Ga je trouwens nog met je vriend samenwonen? Nee, we blijven lekker latten. Latten. Latte is van lat, relatie. En lat is eigenlijk een Engelse afkorting voor living apart together. Dus je woont niet samen. Je hebt een serieuze relatie, maar je woont niet samen. En eigenlijk is dat natuurlijk ook normaal voor studenten. De meeste studenten in een relatie wonen vaak niet samen. Waarom woont Loes niet samen met haar vriend? Nou, ze zei, ik heb echt geen zin in al dat gedoe met een man in mijn huis. Ik heb echt geen zin in dat gedoe. En Kim kan dit beamen. Zij zegt namelijk, snap ik. Nou, succes met studeren en met je tentamens. Snap ik. Dat snap ik. Je ziet dus dat we eigenlijk vaak dat en het weglaten als we praten. Dus natuurlijk zijn er nette mensen die zeggen, dat snap ik. Of ik weet het niet. En zo praat ik ook in de camera voor jullie. Maar normaal, ja, dan ga ik los met mijn vrienden en dan zeg ik, snap ik. En ik weet niet. Hoe is het? Gangster style. Als laatste kijken we nog even naar chattaal. Want we zagen dus eerder het bericht dat ik toen niet had voorgelezen. En nu ga ik het wel voorlezen met dus de afkortingen en verkortingen in de chattaal. En misschien dat je dan al beter hoort wat dus deze woorden betekenen. Nou, wat was het ook alweer? De vraag was, kom je vanavond nog langs? En het antwoord, oké, dat is goed. Wacht even, ik weet niet. Miss, ik ben wel een beetje moe. Nou ja, wus toch niet? Lama, succes en plezier. Dus, oké, dat is goed. Wacht even, ik weet het niet. Misschien. Ik ben wel een beetje moe. Nou ja, waarschijnlijk toch niet. Laat maar. Succes en plezier. Ja, dus hier zien we verschillende, hoe noem je dit? Chattaal dingetjes. Ik zet deze lijst met alle verkortingen en deze chattaal nog in een document op mijn Patreon pagina. Dus iedereen kan die nog daar bekijken en downloaden. Dit was mijn lijst voor vandaag. Nou ja, er zijn er sowieso natuurlijk nog veel meer. Misschien ken jij ze wel en kun je ze even delen in de reacties. En als je trouwens mijn eerdere video's nog niet hebt gezien over afkortingen en gereduceerde vormen in spreektaal, dan kun je ook die links in de beschrijving vinden. En wat ik altijd zeg aan het eind is... Wil je nog meer Nederlands leren of over het Nederlands leren of meer leren over mij? Dat kan natuurlijk ook. Abonneer je dan op mijn kanaal. Je kunt me ook volgen op Instagram. Soms upload ik een TikTok. Je kunt lid worden van mijn Facebookgroep. Ja, dus heel veel opties om Nederlands te blijven leren met mij. En als je deze video leuk vond, geef het dan alsjeblieft een like. En dan zie ik jullie weer heel snel in de volgende video. Doei!